Een goeie dag. Van harte welkom bij een bijzondere uitzending van Noord vandaag. We komen vandaag vanuit een huiskomer in Oskert. Je zag het al in de cold open. Goeie dag, ik heb maar een wezen. Hij is namelijk 80 jaar verdogen. En dat is de reden dat we hier zijn. Job Nijnhuis, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Een goudgrunnig gezegde, zo oud wordt een zwien. Nou. Nee, dat is duidelijk. Daar ben ik nou ook duur. Daar wordt mijn joren hot wat wel op. Ik heb hem volgeruurd. Zo oud wordt een zwien. Nou. Maar 80 jaar is een hele bijzondere leeftijd. U bent bij die thuis. Ja. En dat is ook duidelijk te zijn. Jan was dus even met de camera naar beneden gewoon door de sokken van Jaap. Loopt het altijd zo thuis? Ja, maar is dit wel. Ja, dat laat mij ook. En ja, ik heb voor klanten aan en die kan zo uitgooien en die kan zo weer aantrekken met handen en zo. Ik reken dat het een van de eerste tv-programma's is, zeg maar, was toen op sokken loopt, of nee? Ja, nou ja, ook wel. Maar klanten, dat is mijn uitrusting en ik heb er al dagen mee lopen en ik heb ze in schuur gezet. Ik had er al een jaar door dat ik zo'n eindaan heb, moet ik zeggen. Ja. Mooi niet. Doe eens een bijzondere dag achter de rug. Je bent 80 jaar worden vermogen. Het was al een heel veel oude dag, hè? Ja, ze waren hier om rond zijn muur. Dus we wisten dat ze kwamen. Ja. Maar het is inderdaad vroeg voor een AOE, dat klopt. Maar vroeg met Radio Noord om 6 uur in de stad winnen. Dus het was een beetje terug naar de oldies. Dus doe best het wens, zeg maar. Laten we even kijken. Noor vanmorgen een uur of 7 was collega Jeroen Berkenbos hier. Want Wiebe Kleinstra die is de hele dag met die op pad west. Moet. En dat ging als volgt. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel, jong. Hoe is het? Prima. Ja? Ja, echt hoor. Deze dag die komt eraan en ik heb me toch verheugd. Geweldig, jong. Ja, ze heeft zeker veel gedaan. Als je 40 jaar bij RTV Noorden werkt en 80 jaar leven, dan doe je veel. Hoe bliksie gaat dat? Ik zat er wel door eens werk aan gebeurd. Waarom dacht dat ik op klanten blijf? Zijn idee. Hij zei als toen ergens in, als je mooi hoorde, dat is toen door best. Dus daarom heb ik klanten. Mijn klompjes is niet een handelsmerk, moet ik niet zeggen, maar dan hoor je wat. En ja, wat kan maar zeggen, je moet horen. Hoe is het om zo'n bekende opa te hebben? Het is raar, want hij wordt Jopke genoemd en soms ook Jop. En dan denk ik, wie zijn mijn namen? Dan bedoel ze opa. En elk om de 10 meter, als we in een drukke straat zijn, dan wordt de opa weer genoemd. Hartelijk gefeliciteerd met 80ste verjaardag. Dankjewel, joh. Nou, dan wordt hij gewoon, hey Jopke. En dan gaat hij weer aan het praten en dan denk ik, opa, even opschieten. En dan blijft hij aan het praten, want opa kan goed praten. Weer met 30 jaar heb ik dus zuiver met ons kastje gedaan. En ja, hier ben ik ook groot geworden. Als hij praat, dan blijft hij praten. Geweldig. Nou, leuk, jong. De dik in orde. Kloor, dik in orde. Ja. Ja, mooi, hè. Kloor, dik in orde. Job, die kleinzoon dus. Voor mij is zijn opvolger al bekend, hè? Nou, daar wordt niet eens in running zat nog niet over, dacht ik. Er het nog niet leert? Nou, ik verbaas het wel, maar het helpt me nou ja, nee. Waar is dat misgegaan, hè? Nou, de schouwen en toes en ja, en komt nog bij mijn echtgenote, we zijn al meer dan 40 jaar getrouwd. Ik heb nog nooit een Nederlands woord gezegd en zijn nog nooit een Grannisch woord, dus ik ben er aan. Het is niet eens. Het gaat nog allemaal ook al, ja. Hè? Ja. We kijken hier even naar de achtertovel. Door zitten echtgenoten, door zitten de kinderen, door zitten de kleinkinderen. Wie gewoon er dan met even bij zitten. Mooi. Eerst even naar het verhaal van Jopke Nijnhuis bij Radio Noord. Vattig Jo Laak. Ja. We kennen je natuurlijk allemaal als de man met snor als weerman. Maar het is ooit begonnen echt puur en lennig met radio, hè? Ja, op de zondagmorgen ben we begonnen. In het begin was zo, dat was een unicum. Dat we dus live in Durp zaten, in Durpshoes of in Kroog. En dan kwam een man uit Hilversum. Die kwam op vrijdag om daar kabels leggen voor de telefoon. Ik bleef nacht in een hotel. Ja. Volgende morgen weerballen afbreken. Wat dat nou kostte. En toen voor het eerst zei Rob Zandvoort, we gaan nou een uitzending maken op, met beweging. Je kent allemaal uit, telefoon erover, die barsten. Een vliegtuig daarboven. Eerlijk, boven, je bent voren vanuit de stad richting Schielmerkoog met een boot. Een vliegtuig daarboven, die de verbinding verzorgde. En we zagen om uit, want het was een beetje diesel weer. Ja. En toen de uitzending voorbij was, dan hup, vliegtuigje. Wat dat nou kostte in je tijd, maar het ging dus wel. Hè. Voor het eerst. Dat was wel, hè? Een bewegende uitzending, geweldig. Ja, die rol bij de radio was eigenlijk altijd die van, zeg maar, rozende reporter. Want die kracht zit hem in het beschrijven van de dingen, die is de zucht. Ja, ik heb er een beetje geluk met, kennelijk, dat ik wat ik zei, dat ik dat redelijk verwoorden kan. Is dat geluk? Nou ja, in het begin was zo'n stukje karton, een dusje van de schoorde, dus schreef ik voor naam op een steekborden en dan vertelde ik een beetje over dat dorp. En dat was eigenlijk zo'n beetje het begin. Ja.
Je was in het Zotterig Meuk-programma jarenlang door. Ja. Met onder andere Leniet Hart, Wieners van der Loon. Ja. Met Elzo van Kampen ben we begonnen. Hè. De Lodra Nijsling. Ja, dat was eerst. Dat was een man rechtdoet en geen letterverkeer. Dat was echt een perfectionist, zeg maar. Ja. En de paas zei ik, ach, nou, allemaal bief. Want ik was een beetje roeger in het woord. Maar Elzo was een man, poeh, rechtdoet, recht aan, geweldig. Je bent ook nog over de club geweest, hè? Ja, we zijn een paar keer met op pad geweest, een keer naar Denemarken. Om te kijken hoe ver hij met Gronings komen kon. Hoe ver ben je komen? We zijn breurup, dacht ik zo'n beetje. En hebben ze me ook weer de boek gedaan. Maar ik zei, ja, welke man stuurde mij eigenlijk? Ja, hij zei, het moest door hem heen gewoon. En die sprak keurig Gronings. Maar ja, ze hadden gehoord in mijn stuip, zeg maar. Kleine misser. Dat kennen we radio natuurlijk. Ja, natuurlijk. Mooi man. Portugal ben je ook geweest? Ja. Voor mij, dat is een van de eerste vakanties geweest, of niet? Nou ja, ik ben echt zo'n vakantie gemaakt. Vrouw van mijn kinderen moest dat een beetje, maar het is een paar keer mislukt. Bij zo'n vouwcaravan, het was allemaal regen en koud. Ik zei, maar wat een bouwrol is dat. Ja. En gelukkig heb ik echt genoten dat er net zo over denkt. Wie zegt wel eens voor een keer, vakantie is prima, maar het is zonde van de tijd en zonde van de centen, zeg maar. Zo is zo'n beetje. Wat het bijzonder is, ja, je bent in die radiotiet, maar ook in die tijd als weerman, je bent nog nooit een dag zou ik west vernoot. Hoe zit hem daarin? Ah, nou, wel een keer een beetje een dag dat nou ja, maar geweldig en zo. Maar nog nooit zou ik afmelden. Je bent altijd op die dag geweest. Ik heb nooit een weerbericht gemist wegens kwalen. Nee, echt niet. En dat is nou nog zo. Natuurlijk heb je wel een keer daar dat een beetje minder is, maar. Je bent zelfs met een afgescheurde Achillespees. Wist u in rolstoel over de Galliemarkt in Leerreden. Ja, klopt. Wat een bouwrolman. Ze schopen me door rond. Ja, ik had een beetje pech. Ik ben een beide uur terechtgekomen. En ja, een beetje malheur. Een week in beton zitten. In gips zitten. Ja. En de grap was dus dat ze me dan metnam met mijn kaar. Maar de grootste grap was dus dat ik in mijn kevertje met mijn stieve linkerbein wel reed. Mijn monteur had dus met een wandelstok een hendel mocht aan de koppeling. Dus dan komt mijn haar koppeling naar beneden. Politie, dat kan hij zo zeggen. Ze zei, wat zijn? Ja, ze zei, wat goed, hij riep maar deur. Ja. Al die jongen. Die heeft mooi verholpen opleefd. Collega's was van de Waagwest, ook muzikanten die in de programma's langskwamen. Ja. Er waren stukken van die zeiden, Jobke Nijnhuis, 80 jaar, dan wilden die heel geen wat tegen Jobke zeggen. Kijk maar met. Hoi dag. Het kan met zitten en het kan tegen zitten. Het is druk en lucht weer. Hierdoor is er nog een boom, ook nog een beetje weer. Het is gewoon winter. Mistig weer, gewoon onaangenomen weer, maar zit niet huis. Jaap Nienhuis, een man bij wie je altijd terecht kon en kunt. Prachtige kerel natuurlijk. Ik ken hem ook overal, hè? Die snorren die achtervolgt hem. Hè? Geweldige kerel, wat hem een lol had. Hoi dag! Het weer. Ja, hij zit vandoor, niet met jou. Een kolendag vandoor. Er is geen ander, kon hij mooie plooitjes maken. En zeker in dat. Ja, wij zijn op televisieloos tijdperk. Kon jij een geweldige beschrijving maken van wat hij zag? Dat is dan ook zo'n huilpuntig hoesgebied. Dat ben van die karakteristieke hoezen die overal bij die bruggen staan. Op een Verstandenborgkanaal. Als Job over het laan kijkt, dan zucht hij een goldkleurige korenveld. Of een rechte vurgen. Of een prachtige horizon met een boerderij op de een of zo. Nee hoor, ik nou sta. Zware grond, winterwaaid en koolzoort. Op steen. Doorstikt het nog van een koolsoort. Schade genoeg in onze provincie ben die plekjes betuin. Toen Jaap voor het eerst bij de Rono toen kwam, denk ik, dat het nog heette, toen zochten ze voor het Groningen-programma freelancers. En dan moest je een verhaal vertellen, zonder dat je daar gegevens over had. En Jaap moest iets vertellen over een spijker in de muur. Een verhaal, heb ik begrepen, heb ik gehoord, waar wat hilarisch was. Geweldig, dus ja, werd natuurlijk aangenomen, dat was een gouden man. Wie had zo'n lol met mijn koor? Wie had zo'n positieve, wie pruit met elke nooi? En mensen die wachten op ons programma, Groningen-programma, op zaterdagmeug. Er is een touw doorheen met mooie bol, mooie neid. Over een man is leuk, je gauw, je kan hier veilig een beetje rondpolten. En op deze scheuvels heb ik dus altijd scheuveld. Nou, mijn geval is dat hij een veelzijdige man was. Hij stond midden in het leven en hij had ook alles meegemaakt. En ondertussen een drive, daar kon wel de duurste batterij van de wereld in zitten. Hij kon wel de turbine aandrijven met eerlijk woord, ongelooflijk. Veelzijdige eigenschappen. Wat er allemaal niet doet, Sioritz, zangers. En hij zit in de brandweer en hij doet aan toneel, waak. Ook als hij zullen jolens wat, weerman, ze moet hem broers uitschoppen met wie ze spreken, willen voortgaan. Dus hij is zo trouw als een hond. Hoi dag. Hoi dag. Hoi dag. Hoi. Hoi dag. Eerste zeehond in de Hoornse Plas, aan de zeehondenkres, zit vol.
Hoi daar! Ja, ben ik hem. Ja, duizenden en duizenden weerberichten mocht. En onze bedelden was altijd dat we probeerden om een glimlachje door de provincie te krijgen, zeg maar, af wie de veur waren. Maar eigenlijk was de streep ook wel zo'n of het al eens een keer in school te lachen. Dat is een lange reis vanmorgen. Je komt helemaal uit Siberië. Ja, dat kon Jaap ook overkomen. En het deed hem niks hoor, hij vond het allemaal prachtig. Tweede postdag, weer circus weer. Een harde noordwestenwind. Een harde noordwestenwind met ongeveer 9 à 10 graden. Zo'n man verdient en heeft een goede thuisbasis nodig. En zijn vrouw Netteke is natuurlijk een rots in de branding voor zo'n man. Want die vangt de rest allemaal op en stuurt Jaap op pad met wel op klompen, maar wel een leuke trui aan, bijvoorbeeld. Dus thuisbasis, Netteke, is ook ongelooflijk belangrijk. Ja, Jaap Nienhuis, een gouden man. Jaap, ik wens je nog net zoveel gezonde joden, net zo gezond. En het is er altijd weer mis. Dat er nog veel joden met ons in dit leven rond dat ontmacht. Ik wil je bedanken voor de geweldige samenwerking. En ik kan me gewoon betere participant wensen kunnen als doe. Ik hoop dat je nog een hele mooie tijd hebt, Jaap, samen met Netteke natuurlijk. Vol al, hè? Maar ja. Dag is nooit zo nat of zo misschien altijd wat. En dat moet je er ook nog. Kloor. Ja. Mooi? Ja, mooi, man. Ja, van alles. Mooi. Ja, echt hoor. Het is dat mooi, hè? Ja, dit is, ja, het is net of het er weer bestond, zeg maar. En je weet precies wat plekje dat is en ja, was. Ja. Mooi. Ja. Ellen Begonje, die had het over die thuisbasis. Die had het over die rots in de branding. Zal we even naar achter het overlopen? Ja, ik vind het best. Wanneer we dijk aan op, ik volg die. En in eigen nu mag stoel plots neem Noors die vraag Netteke. En dan ga ik door bij aanschroepen. Eet allemaal. Ja, Netteke. Eet smakelijk. Ja, dankjewel. Ellen Begonje, kijk, ik geef die de microfoon. Er was wel eens een ding waar ik ben. Ja, net. Ja? Ja. Ellen Begonje, die zei het net al. Zo'n man, die moet een heulen, rotsvast thuishonk hebben. Een rots in de branding. En dan had ze het over die. Nou, misschien is dat wel zo. Ja. Zij zei ook, ze zegt van, Netteke die zorgde altijd dat de kleren van Jaap kloorlagen. Zij koos, koos altijd de treuren. Klopt dat echt? Ja, dat klopt echt. Maar Jaap zou hele gekke dingen aan doen. Is dat echt zo? Ja. Jaap komt nooit in een winkel. Nee? Je komt nooit in een winkel? Ik heb... Wat dat betreft heb ik mazzel. Ik hoef nooit naar een winkel, want Netteke die loopt aanrukken. En als hij nou helemaal goud is, dan brengt ze het weer terug. Zelden trouwens, van ze zegt, oh, je smoke. Ja. Nee, ik kleren... Is wel eens wat ze? Dan zegt ze van, nou Netteke, dit is nooit mijn ding, dan moet ik maar aan. Nou, een enkel keer, dan komt ze met wat en ik denk, verdikke me. En, maar dat was het al wel. Dan wordt een je hebt toch geen lol aan. Dan zal ik hem nooit pakken. En een enkel keer, dan zet ze deur, maar dat is niet zo. Maar dat is huil enkels. Ja. Was er ook volkregels, of altijd regels, Netteke? Dat hebben we heard bij Noord, dat als er een mailtje gestuurd wordt hier naar huizen Nienhuis. Ja, of er wordt een iets anders met media moeten gebeuren. Dat moest toen regelen, hè? Ja, ik pret alles voor Jaap. Maar hij kan niet computen. Helemaal niks, hè? Nee gelukkig niet. Maar tot op dag van vandoor. Ja, gelukkig niet. Hoe zit dat? Nou ja, ik heb ooit een keer... Was hem dichter bij de mond op. Ja. Het was dus zo, we hebben ooit een keer iets doen met roodtree. Dan mochten we komen wat verdienen en dan mochten we iets om typen. Ik zei van Rip, dat is mijn toetsenbord. Die begon al niet met ABC, ja. Ik zei, als dat mijn toetsenbord komt, die met ABC begon, dan wil ik niet meer. En dat is al jaren alleen in Doors blijven. Door de school, maar weet je. Ja. Oké, Aljee van Bonnies, die gaf net aan. Hij zegt, hoe is het toch mogelijk dat Job van Nijnhuis zo... allerverschrikkelijkst veel ding duurt, want hij zit overal in. Het was brandweer, dus zijn zilveren rotary. Het is een beetje op schema van zo. Hè. Er blijft wel wat dingen over, maar inderdaad, ik heb dus een loonbedrijf op gang gehouden. En ik was roosleden en brandweercommandant en een vrouw met drie kinderen. En dan een beetje hier in bestuur en daar een beetje in bestuur. Maar dat ging allemaal van zo. En waak van zo. Ik heb een waak mee gedaan. De eerste voorstelling van waak, dat ging over de sociale problemen met de Oost-Groningen Strookkarton. Door de norm waak ook vandaan komen. En toen hebben we nog drie stukken van Brecht gespeeld. De Holland Festival hebben we met Holtz. We hebben in Newcastle aan
Rijn in Engeland in Groningen speelt een stuk van Brecht, Mugo Corozzi, dat mocht ik allemaal metmaken. En door is eigenlijk die basis een beetje ligt, ook voor radio en televisie. Ja, dat klopt. Die toneel, Redrikerskamer, Waak en door is dit een beetje achter weg komen. En een keer een lusteren van de landbouwvereniging. Ja. En daar hebben we een stuk gespeeld, Our Town, het Dr. Nieuw vertoond in Ons Leuk die Stad. Ja. Daar hebben we in de Schouwburg gespeeld. En als je als Redriker voor het eerst in de Schouwburg mag spelen op dat grote toneel, dat is geweldig. En door is mijn stem een beetje opvallen, mannen van de Marij, ik had ook een mooie rol trouwens. Het Henk Wiesegaard was regisseur toen. En door ben je mazzelmaraad. Je moet mazzel hebben. Je moet mazzel hebben. Net even naar de mazzel die je met je beide hebt. Maar kijk hier eens even rond. Naar het gezin wat je met je beide sticht hebt. Drie kinderen. Ja. Twee dochters en een zoon. Ja. En dan is er ook wat bijzonders. Want die zoon... is om 10:00 smarts geboren. Ook verdorven, hè? Ja, daar. Dus dat is, die zit hoor, achter de laam. Dat is Freerk. Ja, klap maar even. Ook gefeliciteerd, Freerk. Namens jou ook nooit thuis. Freerk is vandaag 50 geworden. Ik stel hem even de vraag. Freerk, hoe is dat eigenlijk om jorig te wezen? Tegelijk met die pa, hoe is u daar als kind voor? Nou, dat was heel leuk, hè? Want zeg maar, alle bezoek van mijn vader, die moest ook een cadeautje van mij meenemen. Ja. Eigenlijk is het alleen nog positief zo. Groot succes, ja. Mooi. Ja. Is er nooit onderleden, zeg maar? Nee, je had al nooit. Nee, dat knap door met je borden. Dat op dezelfde dag als die jorig was, joh. Ja. Komst Agens, en dat zei ik me net in het filmpje ook al, Kloins en Job, die gaf het ook al even aan. Als ik met opa Agens loop, elke nacht kent hem om de 50 meter, dan is het van, daar even Job Kanoijnus. Hoe is dat voor die om door met om te gaan, zeg maar, met de bekendheid? Ik loop altijd een paar meter achter Jaap aan. Ja? Ja. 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 Dus dat is ook, dus arm in arm met je borden, zingen ze je eigenlijk nooit. Dat handje in handje. Dat loopt ook niks. Er zijn andere paas als ik, haan en haan, dat nog geen meter, dat wil hij. Dus dat is, de kinderen die mogen erom lachen. Klopt dat? Zo gooit het ongeveer? Geweldig. Hoogspanningsmassen, het vliegen, daar wil ik het ook even over hebben. Want Jaap die is namelijk fervent vlieger. En Jaap die is ooit een keer, het verhaal is bekend. Ja. En misschien is het mooi om nog even hulke, toen bist met een vliegmachine bist onderweg geweest. Nou, het is mistig geweest. Ja. En dan was teruggekomen en lukken niet. Nee, het was zo. Ik ben in Westerwolde de start, zeg maar. Er is wel een inversie, weet ik veel wat een inversie was. Maar als je er een bent, zijn er staan, dan kan het kloor. Dus ik kwam hier in deze buurt in een keer de deur. Hé, dat mogen weer maar een eiland kon zijn. En weer terug, ik dacht dat net zo. Mis. Ik zag werkelijk zowat niks, man. En ik dacht, hoe kom ik in vredes nog weer door bij ons vlijfveldje terecht. Ja. En toen ben ik inderdaad, naast de spanningmassen verlogen, iedere keer bezit. En uiteindelijk in Meiden gaat je alleen in tweede, een gaat ze zuidwesten in, de andere gaat Staatskanaal. En zo ben ik weer teruggekomen. Zwijderbrug, nooit weer. Nooit weer. En helaas, hier dichter in de buurt, Netteke, dan had hij volgens mij ook een keer wat gehad met een buggy. Hadden ze een buggy gekocht. Drie kinderen in de buggy. Oh, en vol gas over het spoorweg hierin. Job, maar vertellen? Nou, boerderij vlakbij spoor. En die buggy, dat was een licht ding. En ik had een brede band onder die stut als de moord. En ik kom met drie kinderen deur binnen. En ik kom met twee weer om. Maar met drie ontwipte onderweg. En wat was die reactie dan? Nou, ja. Wel was dat? Wel was Ruud wipt? Anita. Anita. Anita, ze is uiteindelijk weer teruggekomen. Toen wist ook een keer, wie zag ik net al, toen wist jarenlang natuurlijk de weerman geweest, hè? Ja. Som met Dirk. Toen wist in die vrije tijd, er stond een keer met Dirk afgesproken, ik kom naar die touw. Ja, man. Met vliegmachine. Ja, ik dacht, Dirk zei, er moest een keer landen. En ik dacht, ik boog de gok. Dus, ja. En Dirk had een hele mooie landingstrip, had een maat. En die stond dus met twee van die pingpongbordjes, die stonden dus intern om hier binnen te winken. En ik zakte en ik was een poel met de boom rond. Ik dacht, ja, als miskijt, wat moet ik hier? En dan heb ik, het was een open leituurtje, dus ik boog. Ik duur uit en dan ben ik over boerderij en weer terugvlogen. En toen hoorde ik bij de gast dat de munt als je duip was, verrekte de gebied. Dat was een spannende dag, was dat. Maar ik heb nooit gehoord als allemaal... je Dirk nog stond met zijn pingpongbadjes. Geweldig. Dat is maar net goud gewoon, hè? Ja, net goud. Ja. Die bekendheid, doe gast net alleen maar aan. Ik loop gewoon een stukje achter hem aan. Doe best ook veel verhoogd voor optredens, om ergens te komen, om dingen aan elkaar te proberen. Ja. En doe best altijd een vast tarief had. Wat zeg je? Je wist altijd een vast tarief aan. Ja, je wist altijd, dit moet ik ervoor hebben. Ja, ik deed voor niks. En ze hoorde helemaal niks. Ik zei, nou, een flesje even dan. En als wat verder van huis was, een beetje reiskosten. Ja. En dus je hoorde, dat was mijn beloning. Dus echt hoor, ik heb altijd voor de lol doen. En er is al die jongens verloren, hè? En dat aantal is groot. Ja, en dan ga je ook een heel verhaal over een gigantische jenevenkelder, die er maar weet. Ja, maar die is op! Nee. Nee, is het leeg? Hij is leeg. Ik heb de deur. En ik dacht, tot mijn 100ste heb ik wel genoeg, zeg maar. Maar kennelijk heb ik tenminste de laatste tijd gekregen. Of ik heb haar dronken, maar die half euro is voetsie. Oh, het is op. Ja,
Joost staan de beurt. Ja. Ja, nou, is nou tijd genoeg in elk geval om nog weer presentaties dan om weer aan te vullen. Nou ja, ik ben ook nog geen spreekbeurt nu. Nee. Zo, een keer een veiling, of een keer een tentoonstelling open. Of een keer op 28 augustus, dat ik altijd die pierde borrel op de Hossemaat. Ja. Nou, die tel ik toch bij op, want dat is ook een beetje volk van mogen. Ja, ja. Dus zo kom ik langzamerhand op 1800 keer. Dus dat is echt al veel. Dus, maar er hangt geen 1800 vlees in je leven door. Hoor. Dat moet men niet opbrengen. Doe als je het rustiger aan, dan betaal ik er ook wat verdien, net. Dat hij het rustiger aan gaat, dan? Nee, gaat niet rustiger aan doen. Nee? Nee. Dat zit nou in blauw? Nee hoor. Nee hoor. Klankkinderen beginnen ook al te lachen. Opa, rustiger aan, hè? Nee, jij moet nu hebben. Ja, het punt is dus dat ik gewoon een beetje deurpoel. Ik zit een beetje in bestuur hier. Ja. Ik ben een beetje rotorlid en alle dingen gewoon een beetje deur. Ja. Dus daar niks meer. Maar die vraagt eigenlijk aan Nettek, hè? Ja, net, maar die zegt... Oh, maar ik heb ook wel bezigheden. Ja, maar je staat elke dag in de apotheek. Daarom is vakantie past allemaal niks. Half 5 gaat ze voort, half 6 is er terug. En we dus de medicijn. We hebben nog geluk hier dat we dus een apotheek houden. De huisarts hier in de ja. En de medicijn reikt ze uit aan alle klanten en ze kennen ze allemaal. Geweldig, mooi. Ja. Nettek en Jaap, geniet van deze dag, geniet van deze avond. Normaal gesproken, in het Nijs, dan kondig ik nooit een teaser aan. Dat is zeg maar zo'n heel kort filmpje dat je weet wat er straks loopt in het programma komt. Dat doe ik verdorgen wel even, want er is een hele bijzondere weerteaser. De eerste paar dagen was het rustig weer. Nou, en er was ook over het zou nog wat zon. Wat wil je nog meer? Nou, het wordt toch geleidelijk aan wat aans. Er zakt van het noorden een depressie over ons heen. En dat betekent dat er regen op komst is. Ook misschien wel een aantrekkende wind. Ja, en dan is het maar de vroeg wanneer dat we de zon weer zijn. Ja, hij zit er sick hem op. De uitzending en ook... En ook de dag, alhoewel de open natuurlijk nog lang duurt. Is genoten? Ja, mooie dag. Ja. Op tijd begonnen, maar ga je maar deur, man. Het is een geweldige dag, echt hoor. Het is nog wel tijd voor een officieel moment, want wie als RTV Noord gewoon op die 80ste verjaardag afscheid van die neem als verslaggever van RTV Noord. Dat ga ik nooit down. Dat is nooit meer te ook door voor is hier de hoofdredacteur van RTV Noord, Misha van den Berg. Ik geef hem geen het woord. Misha, dat is mooi, Jaap. Ja, daar staan we dan even officieel te doen aan het eind van deze uitzending. Niks voor jou, weet ik, maar moet toch even. Je bent 80, 10 jaar ouder dan onze mooie omroep. Je hebt ruim 40 jaar voor Noord. Bij weer en ontij en alles heb je fantastische bijdrage geleverd. Je bent een cultuurdrager, zoals dat zo mooi heet. Herkenbaarheid van het station. Dus onbetaalbaar wat we aan jou te danken hebben. Dus ja, we hebben heel lang nagedacht. Wat moeten we die man nou geven op zijn 80ste? En nou, je had het er net al over met Marcel. Er is maar één ding wat je altijd vraagt. Dat vind ik trouwens prachtig, kenmerkend mooi, dat je alles vanuit je hart doet. Ja. Dus we konden het niet laten. Nog één flesje jenever. Je hebt het nodig, hoor ik. Ja, ik ben het duur, man. Ja, daarom. Doe er zuinig mee. En dit past ook precies. En een doosje sigaren. Met dank voor alles. En woorden zijn niet genoeg om dat tot uitdrukking te brengen. Ik heb een mooie herinnering. Ga je goed. Dank je wel. En een meer dan terecht applaus van elke naam die bijzonder live is. Namelijk die vrouw, die kinderen en die kleinkinderen. En ik reken ook mensen toe dat die stiekem wel even met z'n aan de klappen, Jaap, dank. Misha, de dochter doet het laatste woord hast. Dat is niet zo. Ik heb vandoor ook naar dit laatste woord. Ik neem hier vandoor een afscheid van jullie. Ik zeg heel graag tot morgen. Het allerlaatste woord is natuurlijk aan Jaap Nijnhuis zelf. Kloor.